Clear. Hartelijk welkom bij MAF Suriname, of zoals we dat in Suriname zeggen, de Surinaamse zendingsvliegdienst. Ik ben Andy Bijkerk en ik ben directeur en ook piloot bij MAF Suriname. Vandaag bent u te gast bij ons. We zijn 55 jaar deze maand. 55 jaar geleden dus naar Suriname gekomen met de opdracht zoals we die wereldwijd kennen in 35 andere landen ook. Mission, Medical Relief en Community Development. Dat zijn de hoofdpijlers onder onze organisatie. En natuurlijk, we zijn de AOC-holder, dus we kunnen ook commerciële vluchten uitvoeren. Maar we verliezen nooit uit het oog dat we minimaal 80 tot 90% besteden van onze tijd en onze vluchten dus aan mission ten eerste, ten tweede community development en ten derde medical relief. En daarin hebben we ook de nodige partners in de afgelopen jaren bereid gevonden om met ons samen te werken, zoals de medische zending die al 55 jaar met ons optrekt om de patiëntenzorg in het binnenland op zich te nemen en dus van ons gebruik maakt voor hun vluchten, voor het patiëntenvervoer ook en dergelijke. Vandaag bent u dus te gast bij MAF, eigenlijk een stukje verjaardag. In deze maand vieren we onze 55-jarige vestiging in Suriname. Wij vliegen hier met 3 vliegtuigen, te weten onze oude werkpaard de 206, al meer dan 40 jaar werkpaard bij MAF, maar ook in de afgelopen 5 jaar aangevuld met 2 Airvans. Airvans komen uit Australië en hebben 2 zitplaatsen meer en vervoeren totaal ruim 500 kilo. En dus met 3 vliegtuigen vliegen we tegenwoordig en vandaag is een bijzondere dag, want we vliegen vandaag 200 mensen een rondvlucht. En dat is een van de 2 dagen waarop we georganiseerd hebben dat de mensen vanuit de stad en waar ze ook vandaan komen tegen eigenlijk de helft van de prijs bij ons een rondvlucht kunnen maken. Uiteindelijk, wie jarig is, die deelt wat uit. En dit is onze bijdrage aan de community van Paramaribo. Dus vandaag kunnen de mensen tegen een gereduceerd tarief de stad van boven zien en dat doen wij als 3 piloten vandaag heel erg graag voor. De 3 vliegtuigen die worden natuurlijk het meest ingezet voor onze core business, zoals ik die al eerder aangehaald heb. Ja, kijk rustig rond en zie wat wij overdag zoal doen. En vooral deze dag geniet van onze vliegtuigen, geniet van de gezelligheid om ons heen en nogmaals hartelijk welkom.